Haast wel 150 omwijnen van de 3 potentiële AZC-locaties in Dokkum hebben we de informatiebijeenkomst in Theater Sens in de stad bezocht. Opvallend binnen de zwargen over de locatie het Kalkusplein. Want wij zorgen het echt net zitten. Wij zorgen dat net zitten met het nieuwe park daar. Wij zorgen het net zitten met de bejaarden. De bejaarden die gaan dat blokje omrennen. En ja, bij meer dingen. De ouders die sturen aan ze net meer de jeugd naar de voetbalvelden. Dat het als AZC er zit. Wij begrijpen eigenlijk net hoe men ooit bij dat plak kwam is. Ik bedoel, het zat tussen de bebouwing, vlak bij Dongeren hier. Ik bedoel, men gaat het uitzicht van het Dongeren hier beperken. Ook over de locatie Watertorenbuurt en Traaien-Terpen wie er wel twijfels van omwijnen. Daarna is weer een aardige groep die het positief over de opvang van vluchtelingen is. De luisteren goed nieuws, we zijn weer wat vervoering en wat er een beetje moeilijk weer, misschien met parkeren. Maar verder, ja, ze alles opskreun en dat is prima. Viel je jet? Ja, zeker wel. Ja. Er wordt ook wel zijn in de volksmond van nou, het is al besletten. Maar dat weet net in. Maar wij zijn op zich wel positief dat er in Dokkum wat bad. Veiligend is de grootste zwaargewicht verskaten om waaien mij zitten. De parsen wie net welkom in het theater bij de bijeenkomst. Burgemeester Kramer kwam naar Oren naar Boetenta voor een reactie. Nou, de veiligheid van de mensen is natuurlijk heel belangrijk. En dat betekent ook dat mensen een heel soort vragen hebben. Nou, die vragen zijn natuurlijk zeer terecht, want mensen hebben zwaar genomen iets wat hun heel dierbaar is. En dat ben hunzelfs of hun naasten. Dus daar mag ik heel serieus op ingaan. En daar probeer ik zo vol mogelijk in te billigen. In de zin van ja, de politie, we hebben dus BOA's, we hebben Tafersjoch, we hebben COA's zelf, dat er alles aan het waan wil om het veilig te houden. Aan de andere kant, ja, dat er 100% niks gebeuren zal, kan ik net garanderen. Dat is gewoon net mogelijk. Maar we zullen er alles aan het waan om het zo veilig mogelijk voor iedereen te krijgen.